mooi als ik wel even een jerm om haar heen sluis even. Dat ben ik net wend. Nee. Doe ik vaak als ik vreemd ga, maar... Dus die daar weg van. Ja? Ja. Maar dat doe je nou nog meer? Nee. Dus jij hebt de handen vol aan die man? Ja. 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 Meer als vol. Maar weet een beetje een rokkenjager? Nee. Ze jagen meer op mij als ik op de rokken. Nou, ik ben gewoon in een huis bezig en dan komt er hier nog een ijsje. Nou, dan ben ik erbij. Dan kan ik een ijsje verkeerpje. En je man, wat doet die dan? Geen moer. Die bemoeit hem net met ijs. Die komt er net aan. Nee? Nee. Gaat het dan mis? Dan gaat het mis. En hoe lang doe je dat al, ijsverkeepje? Vanaf 69 her in dit huis. Dus dat is al 44 jaar. Donkere mannen we. Door de gasten ik, hè. Don't worry about a thing. 'Cause every little thing gonna be alright. Toen we komen dus die alleen nog dit borkerijken er. En zou je langzaam een camping worden? Nee, we halen een camping doen we herkomen. Oké. Dat was in 57. 8 hectare land met dit borkerijken voor 18.000 gulden. Ja. Dat was een goede oude tijd. Nou ja. Ja. Maar in de loop der tijd is van alles erbij komt vanzelf. De elektrisch en telefoon, noem maar op. Waterleidingen gaan we de half bewusteloos graven. Om al die kabels in de grond te krijgen. En nou hebben de bijna het om. Die had de camping genomen, maar ach, we zijn er even goed naar bij. En even met goede advies in jou hier en daar? Nee, ze moet haar eigen gang gaan. Ja, wij ik die. Ja. Nou, ze kunnen helemaal oud worden. Nou ja. Stok op. En daarom, het is, ik ben blij dat we hier nou mooi zitten. Ja. Gonna be alright. Don't worry. Pam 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 pararam pam pam. Pam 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 pararam pam pam. Pam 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 pararam. Mr. Pompoen, of net? Ja, daar lijkt het een beetje op, hè? Ja, dat krijg je als je er zoveel jaar mee werkt. Het is de 15e keer dit jaar. Ja, voor de 15 keer. Pompoenfestival in Jellenbeers. Hoe je dat zo komt? Open atelier en een te grote tuin dat je denkt van wat moet ik met die tuin? Maar pompoenen planten en dan schrikken van de enorme opbrengst. En dan zoeken naar een manier om die opbrengst te verkopen. En van een peer pompoen is het nou dus naar een peer, wat is het, 1000? Hoeveel Ja, pompoen? minstens. Ja, je praat gauw over duizenden pompoenen. Het festival is dit weekend. Ja. Wat gebeurt er, Joert? Nou, vandaag zijn we aan het versieren. We zijn de eerste pompoenen aan het lossen. En de versieringen worden gedaan door het Noordwind College. Pam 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 pararam pam pam. Pam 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 pararam pam pam. Pam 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 pararam pam pam. Pam padam. Wat maakt dit worden, vrouw? Dit is een constructie. En hier onderin komt daar een schaal. Mijn stekskoe. En daar komt een blomstuk onder. En nou waait het hut, hè, Joert? Ja, verschrikkelijk. Maar het schil dat droog is, dat maakt het nou net heel veel uit. En we gaan sterke blom, dus die kunnen wel aardig over de wien. Heeft er wat met pompoen? Nee, eigenlijk helemaal niks. Nee? Nee. Ja, net echt dat ik er echt een binding of zo. Maar ja, van, goh, ik ben wel blij dat ik een pompoen er weer ben. Nee, dat nou ik ben net. Wij werken er al zo vaak mooi, dan is het... Nou, ik vind het echt... Net meer bijzonder. Nee.
Maar ja, had ze natuurlijk ook pompoenensoep. Dat vind sommigen ook wel lekker. En dan kreeg ik natuurlijk alleen nog in de jes krijgen. Dus dan ben ik echt mijn eerste keer weer pompoen om er dan echt soep van te maken. Maar persoonlijk zoek ik net echt gauw pompoenensoep maken. Als je hem op insteekt, dan draait er altijd om zijn as heen en dan loopt er rechtop. We gaan nog wat gaten in het steek, dat is het stekskoolnosjes. En dus beleid is op, dus dan doen we dan een toefje strieën om het op te vullen. Tevreden met het resultaat? Ja, ja, denk ik wel. Mooi grut. En alles Ja. zit erin, dus ik vind het mooi.